Beste mensen, dit is het is 7 mei 2015. Dit zijn beelden van de auto, van de schade. Hieraan kun je zien dus dat de ruit er gewoon uit is. Het glas ligt er nog in, dat ga ik zo opruimen. Ik wil er eerst even beelden van maken. Ik kreeg dus op 4 mei een telefoontje van de politieteamchef van de Winterswijk dat mijn papieren gevonden waren, die ik een paar weken geleden ben kwijt geworden met betrekking tot het horecaverbod. En die zouden dus op te halen zijn bij de gemeente of de ROVA. Ik ben zojuist bij de ROVA of de gemeente geweest. Daar zijn ze dus niet te vinden of daar zijn ze nog niet naartoe gebracht. En ja, dat is al schandalig, want er is mij niets gezegd over gebiedsverbod voor welke plaats dan ook. Daar komen ze dan pas een paar uur later mee. Als ik net 5 minuten voor in Amsterdam terechtkom, ik had pas bij Veenendaal besloten waar ik heen zou gaan. Er wordt zelfs mijn ruit gewoon ingeslagen, omdat ik mij niet wil laten aanhouden, omdat mij niet is gezegd waarvoor ik ben aangehouden. Later bleek dat te zijn voor het negeren van een stopteken. Waarbij ze dus mij een gebiedsverbod voor heel Amsterdam wouden uitreiken. Ik had mij toch niet aan een gebiedsverbod gehouden, daar niet van. Maar want een gebiedsverbod, daar kunnen ze helemaal niet meer opleggen, aangezien het gebiedsverbod van de gemeente Den Haag al onrechtmatig is aangemerkt door de bezwaarschriftencommissie van de gemeente Den Haag. En op 6 mei ben ik dus in Den Haag geweest, de dag van de moord van Pim Fortuyn. Pim Fortuyn wil blijkbaar na de moord naar Friesland toe om de aandacht te schenken aan het schandaal Marianne Vaatstra, waarbij hij had gezegd dat het asielzoekers moeten zijn geweest. En het waren inderdaad asielzoekers, namelijk Ali Hassan en Faik Mustafa uit Iraks Koerdistan, plus twee Duitsers, Ludger en Wolfgang Hebben. En Joris Demmink heeft dus de moordenaar daags na de moord op Marianne Vaatstra naar Noorwegen verscheept. Maar nou lijkt het er mogelijk op dat Joris Demmink ook in 2002 bij de moord op Pim Fortuyn, de moordenaar daags na de moord, namelijk Abu Fatah, op dezelfde wijze via politie en justitie ook naar het buitenland heeft verscheept. Hij heeft het immers al eens eerder gedaan, dus hij kan het nogmaals doen. En dan zitten we ook nog met de moordzaak Manuel Schatwald, waarbij Joris Demmink dus niet wordt vervolgd en niet wordt gearresteerd, terwijl de gerechtshof Arnhem al heeft besloten tot strafvervolging. Maar ik word daarentegen wel valselijk vervolgd in de zaak van moeder die plotseling een onverwacht in Duitsland op leven is gekomen, waarschijnlijk door zelfdoding, waar ik geen inzage in dossier kan krijgen vanwege de privacy, maar waarbij wel 5 jaar lang mijn privacy onrechtmatig geschonden kan worden. Ik wil ook dit nog even laten zien. Jullie zien het, blauw, oranje, rood. Dit is het resultaat van 5 mei. Ik kwam toevallig terecht, want ik heb een overnachting geboekt in de buurt van Utrecht bij Mumbai Festival, Kola Festival. Allemaal kleuren. Dus ik zag het eruit als Braveheart. Dat wil ik even laten zien. Al die kleuren hier is het resultaat van Bevrijdingsdag. Dus er is ook nog iets leuks, tenminste eraan. Ik ga dit zo dadelijk opruimen, maar dit wordt wel weer een proces. In Amsterdam waarschijnlijk. En voor de rest kan ik er op dit moment nog weinig over vertellen. Behalve dat de zaak met dat de vaccinegouw is begonnen bij het Europees Hof in Straatsburg. En dat ik dus afgelopen woensdag een zaak heb gehad bij de Raad van State. Waarbij dus zaken zoals de moordzaak Manuel Schatwald, Pim Fortuyn, Marianne Vaatstra, betrokkenheid van Joris Demmink en ook allerlei andere zaken. Die worden dus gewoon in de doofpot gestopt, ook door de Raad van State en waarschijnlijk ook door alle politieke partijen. Op dit moment nog. Ik weet niet wat er achter de schermen allemaal gebeurt, maar dit is dus een gigantisch schandaal van gigantische proporties. En dan zitten we er ook nog met de zaken Els Borst, Wiadi Beckman, Meinert Ros van Tonningen, Christian Lindemans en Maarten van Tra. En ik onderschrijf de conclusies van Maarten van Tra, alleen het is nog veel erger bij politie en justitie gesteld dan Maarten van Tra heeft beweerd. Jullie zien hier onder meer het bewijs. Later meer.